can't. Die motherfucker is weg, hè, maat. Tom. Tom. Seriously, je gaat op straat staan, zit je toch gewoon. Ik wil maar zeggen, ik zie er een huis waar ze aan het afbreken zijn of zoiets. Ik ben nu aan nummer 365, dat is precies niet, hè. Where is that girl? Geen antwoord. Ja? Slet ik op, ik sta aan nummer 3 en ik vind u niet. Welk? Ik sta aan nummer 3, hè. Dat is niet Hij is zo oud ineens. Oh, fuck you, bitch. Echt waar. Stop, pas op de camion. Ja, ik zie dat wel. Jesus. Ga jij iets van drinken mee? Nee, hè. Oh, als ik weg ga mee, hè. En ik heb niks van fret of drinken bij, hè. You're worthless, hè. Alleen, ja. Ja, even niet naar je gsm. Dat is precies de fucking safari tocht. Oh, jongen, maar naar achter is zie je. Die kan in die beek. Dat is echt zo rap. Kijk, grappig. Doe erin, dat voor de video. Nee, dat gaan we niet doen. Oh. Don't put that shit in, hè. Don't put that shit in, hè. De kop. Niet, hè. Allee. Why do I look so old? Now normal. Because you're fucking aardig, hè, Sha. Alsjeblieft. Oh, wacht maar. One day, man. Zit jij ook zo oud, hè? So have, show some respect to your elders, hè. Ja, Sha, maar ik kan er nog wel wat beetje beter uitzien als jij, hè. Excuseer, ik heb meer rimpels in mijn kop dan ik na heb in dit moment. Iets nat, hè? Ja, tuurlijk wel. Het is naar je voorhoofd. Wat zijn de lijnen hier? Ik heb een paar nu. It's like starving, hè? I'm gonna pop it out in your car. Dan mag je krijgt alsjeblieft ook gewoon terug op de onverwachte moment, ja. Hè? Of nee, ik kan iets anders doen, dat vind ik leuker. Ah, dat is er even. Allee, dat is een nieuwe auto. Als je ooit vermist wordt, dan zit ik gewoon op de dag nummer 1 of zo. Omdat mijn paas op jouw spiegel heeft. Nee, gewoon een fucking vies, vettig, etter ding aan mijn dingen. Hoe noemt dat? Een zonneklep. Oh, dat is zo funny. Ja. Mm. Allee, jongen, wat is dat? Accenter. Ik zit in je haar. Wat? Maar niks, ik heb gewoon je haar heb gemist. Het was already messed up, hè? Leuven. We zijn ondertussen aangekomen in Leuven. Want wij gaan hier even Leuven, jullie. Exoticworlds.be. Exotic World World. Exoticworld. Exoticworld.be. Dat is een winkel waar ik ooit ben geweest voor zo die insectentaal. En ik heb zo eens een keer een video gemaakt waar ik van die wormen at en springkonen en met kikveel bij. Echt waar, ik heb gisteren gezegd dat ik dat niet ging eten, hè. Weet je, we gaan dat meepakken voor u. Ik heb het al gegeten, we gaan dat gewoon meepakken voor u en jij moet dat... Ik krijg nu al omhoog, hè, ik meen het. Yes, Alles wat vliegt of ze beweegt... Hallo, die zijn wel dood, hè, alsjeblieft. Ja, stel voor dat dat nog leeft. Jezus. Maar ze hebben heel weinig keuze hier. Dat rek dat je er ziet staan, daar staan die. En dat is zo maar 3 stuks of zo dat je... Allee, ik bedoel, ja. Dingen. Jij moet dat wel proberen. Ik vind echt dat je dat moet proberen. Maar ik kon dat waarschijnlijk... Nee. Gewoon het gedacht nu al en hoek ik niet in mijn hoofd. Dat kan niet lukken. Dat gaat wel lukken, ja. Ik heb dat ook gedaan. Ja, ik moet dat eerst zien. En dat is keigoed voor uw dingen, hè. Dat is vitamintjes, hè. In ieder geval, wij zijn hier vandaag voor snacks te gaan halen. We gaan... dingen halen, buitenlandse snacks, ja, ik weet niet van welk land dat hier allemaal is. Exotic World, dus. Allemaal chips met rare smaakjes en zo. Dat is dan een video voor mijn kanaal, zeker? Ja, voor u. Voor mijn kanaal. En de vlog kunnen we ons hier bekijken. Ja, en de vlog kunnen hier, ja, die zijn eigenlijk al aan het bekijken, en dat zou je dan niet weten, dus. Ah, en we gaan straks ook, wat vind ik wel tof, er zijn veel YouTubers die tegenwoordig zo video's maken en ze laten de mensen, dus ze gaan... bij een drive-in van een Quick of een McDonald's of whatever. En dan hadden eindelijk zeg maar, de mensen voor u laten beslissen wat je gaat eten. Maar wacht, doen ze dat hoe dat jij dat echt gezegd tegen mij? Ze gaan gewoon gaan aanschuiven en je zegt gewoon van, kan ik gewoon exact hetzelfde bestellen zoals de persoon voor mij. Ik dacht echt dat die uitstapten en dan die mensen ervoor gingen vragen waar die moesten hebben. Nou, ik dacht van alles al raar.
Maar als dat zo vijf man is die eten besteld heeft, is het wel geschost. Maar ja, het kan ook voor één zijn dat een koffie gepakt, dan is ook gescheten, want ik heb wel honger. Dan moet je die insecten opfretten. Dus nee, we gaan dat ook doen bij de Kwik inderdaad straks, om te zien, ja... Die mensen te zwaaien, maar die zien dat, die kunnen nee. Helemaal niet. In ieder geval, ik vind dat wel spannend. Ik ben benieuwd wat we van de Kwik gaan krijgen. Kwik of McDonald's? We zullen wel zien waar het, de meeste auto's staan. Dus we gaan nu even snacks halen en dan gaan we de video bij Tom opnemen. Yes, let's do it! Let's go! Bye! Is mijn broek terug dicht? Wat ga je doen? Mijn broek terug dicht. Doe die broekjes dicht. Oh, maat. Zodanig verdikt. Allee. Hallo, wil je even uitleggen waarom je broek open is? Want ze biedt gewoon mensen echt niet verkeerd. Gewoon omdat ik... Nee, oké, ik ben een beetje verdikt door te stoppen met roken. En ja, die broek was altijd super spannend geweest. Ik heb die ooit in de zolder gekocht, bij Seven for Mankind. Mm-hmm. En ja, ik wou de cheap ass uithangen in de zolder en ik dacht ik kon gewoon die maat mee pakken die aan te klein is. En dus ik verdikt en kan ik er helemaal niet in, maar ik ben koppig en ik blijf mijn kleren dragen. Maar het komt er dus op neer, dat was er juist aan het rijden en het zat allemaal een beetje te strak, dus zit hem zijn broek open gedaan. En dan zit jij, welcome to my world. Ja. Maar dat is hier gewoon een GB. Oh, wat? Dat is hier gewoon een GB precies. Wat is dat? Alles is hier zo. Oh my god, I wanna try everything. Is er geen mandjes? Ja, wacht, ik ga een mandje pakken. Hey, wat is dat? Zo'n stick. Ik weet niet, dat is precies chips, maar dat is zo zacht. Mag ik ze voelen? En echt lezen waar het erop staat, kun je ook niet met jou. Nou, pak je dus mee. Maar hoe moet je dat niet warm maken? Allemaal visdingen. Pak het mee. Maar misschien zijn dat dingen dat je moet opwarmen en zo, dus je moet wel zien. Wat dat echt snacks zijn voor gewoon zo te eten. Vissnack. Dat is gewoon snack voor te eten. En daar? Protein from fish. Zeeweer, dat is zo vies. Grilled seaweed roll. Dat is toch zo lekker vies. Zout? Of dat smaakt zo wat naar... Zeeweer is echt vies. Dat smaakt daar zin naar dingen. Naar zo thee, groene thee. Dat vind ik ook fel. Ja. Nee, van natuur... Wat is deze? Maar nee, dat is cookies. Almond cookies, coconut... Dat kan niet slecht zijn. Coconut cookies. Sesam cookies of walnut. Ik wil deze. Ik ga natuurlijk rijk in jodium. Overmatige inname van jodium kan problemen veroorzaken aan het functioneren van schildklier. Dat is ook zeewier. Grilled seaweed. Ja, dat is zo vies. Wat pak dat mee? Dat is echt ranzig. Maar niet alles. Ik wil ook lekkere dingen, want dat is echt vies. Oh my god. Deze is zo lekker. Wat is dat? Dat is geen waar ze in de Albertijn ook verkopen. Dat is zo dicht. Dat is echt lekker. Mag je dat mee pakken? Kan dat niet zien. Maar hey, pak een ander. Nee, dat is goed. Dat is het enige wat er nog is. Ja, kom. Spek crusten. Oh my god. Pizza, melted cheese chips. Ah, wacht hè. Hey. Ken je dat niet? Dat is zo die vieze plant, die zo gezegd de dorium, die zo keihard stinkt. Wat is dat? Dit is chili crab flavored. Ja, lekker. Oh, nee, dat is maar het is dat, er zit er ook black sesame chips. Wauw, is dat chips? Dat voelt niet als chips. Wat is dat? Ik zou van alles iets mee pakken, wat is dat? Dat stond echt niks op. Deze koekjes wil ik. Zeewier. Nee, geen zeewier. Geen zeewier, Tom. Zeg, met de nagels, dat doen ze me gewoon zeer. Oh, hier, pickles. Ik ken dat krap, hè. Echt waar. Ze hebben al krap. Dried. Ja, dat vind ik vies. Kom, ga eens verder kijken. Ja. Hey, wat is deze? Kijk. Oh, zo van die gelatineke dinges. Nee, I don't like that. Dat eet ik echt niet. Jawel. En of deze? Dat is van die puddingskes. Nee, dat is geen wat ik thuis heb gehad. Dat is kei vies. Dat is echt vies. Ik heb dat besteld van een... Maar dat zou wel lekker zijn, denk ik. Ja, nog. Pak dat niet. Jalapeno. Oh, Pringles hot and spicy. Dat is normaal, dat kunnen in de Carrefour ook vinden. Pak niet mee, ze van hier. Jeef. Maar dat zijn allemaal zo geen snacks. Dat is vuil. Gedroogd fruit is echt het vieste ever. Zo ja, my god. We hadden vorige keer in de video bananen, gedroogde bananen. Wat is dat? Sweet tamarind. Dat is volgens mij gewoon een kruid of zo. Ik weet het niet. Dat is niet wat je zomaar kunt eten, hè, Tom? Maar nee. Het is echt van everyday, toch? Ja, paprika nuts. Paprika. We hebben wel buitenlands hier, maar... Oh my god, buitenlandse sokken, je meid! Aziatische beentjes. Ja, echt. Ah, hier. Ah, nee, toch niet. Oh, dat liedje.
It's working, girl. Yeah, I know. De awkwardness die er komt, het is sowieso een pauze. Ja, echt. Hier geen rare dingen? Oh, ik heb even nood zo lekker, man. Ik weet het in de haren, man. Kom maar even naar het plaatje. Hallo! Ik herken u van u. Ja, wat een. Wow, dat was super raar. Dat was echt zo van ha, wacht, ik ben toch niet naar YouTube aan het kijken. Nee, het is echt. We zijn snacks aan het kopen voor de video. We zijn in een video. Die komt misschien binnenkort online. Morgen zeker, hè? Moet wel even dag zeggen, hè? Hallo! Ja, je zit ook allemaal snoepjes. Maar kom maar, dan is het toilet dan. Ja, maar ja, oké, wacht. Maar dat is toch niet hier? Allee, we zijn terug op hier. Ja. Want die wijst van rechter. Nee. Waar is de wc? Waar is helemaal van achter dan? Helemaal van achter, ja. Oké. Okay. Anders is het verhaald. Jesus. Jean, ik heb trap op open. Ik vind van die boven, dat staat wel niet, ja. Op zoek naar het wc. Ah, hier moeten we dus door. Maar echt? Dat kan toch niet? Ja, kom hè. Maar nee. Welkom. Je moet dat staan. Hoe lukt het? Je weet zelf niet waar het toilet is of wat? Allee. Rustig, rustig, rustig. Ik heb nog geen twaalf met die. Zo, het zit weer eens. In iemand zijn het privé of zo. Ja, donker, rustig. Dat is niet erg. Ik zie niks. Hier kan het toch niet zijn. Spiet, dat is hier een van de lijk of zo. En jij hebt uw gsm verlicht? Nee, maar mijn gsm ligt nergens. Oh my god, dat ben je alleen hier. Licht zo. Oh my god, ik heb schrik. Oh, kind, hè. Allee, kom. Licht. Kom. Echt, loopt jij eerst? Echt zo inbreken in die winkel. Nee. Allemaal producten die niet ingescand staan en wij dus gewoon kunnen meeriepen. Dat kan hier toch niet zijn? Jawel, jawel, dat gaat hier wel zijn. Oh my god. Lieve, oh my god, dat is echt waar, hè? Wat? Is dat echt het toilet hier? Doe dat licht eens aan. Maxine? Oh my god. Oh, Maxine. Oh my god, this is like the dirtiest shit I've ever seen. Oh my god. Nog met 2 en 2 zeven. Jij loopt niet weg, hè? Okay. Oh my god. Ey, dat durf ik niet aan te raken. Moet je kakken? Nee, pipi. Moet kakken. Echt? Ik ga een stay, hè? Allee, kom. Ja, hallo, maat, je bril is sec. Ligt er papier op? Oh, don't durf, hè? Kom er. Wacht. Oh my god. WC1, wat zat dat hier nog te doen? Ik wil naar de eerste van het kamertje. Oh my god, this is so fucking gross. Dat wij ook gewoon echt een hele hinderniskelder moeten doorgaan voor een toilet te vinden, gewoon. Dit is echt niet oké. Okay. Are you fucking kidding me? Oh nee! Oh, ik moet echt pipi doen. Ik zeg het helemaal. Blef. Oh, dat kan het toch niet meer. Oh, echt. Verdomme. Echt waar, dat is zo fucking gross deze. Hoe kunnen de klanten zo ontvangen? In dat zint is dat in China kei erg, hè, met de zee, man. Ja, maar blijkbaar. Je moet er gewoon boven een soort van douchebak staan. Ik ken het gewoon. Ja. Oké. Is dat gat niet te klein voor u een ass? Nee, gastje, ze biedt haar kop erin. Keep it in the face, hè. Allee, hop. Oh my god, deze is zo dicht. Ja, ik kom echt zo'n strontgeur naar boven ook. Of is dat een schild dat ik zo'n fout neem? Yes, don't imitate my shit, hè. Don't. Do
goed, ja, weet, dat gaat er toch niet in komen, zo. Dat gaat er echt niet in komen. Baartje, hè. Allee, ga weg, ik moet optrekken. Ah! Trucjes. Oh, kan jij trucjes voor zo... Voor wat? Ach, je zo moet kijken, ik wil niet dat dat gehoord wordt. Ja, papier erin gooien. Ga weg. Die flieter niet zien, hè. Allee, hop. Doe die camera weg. Oh my god, echt waar, ik kent. Hallo, ga het doen? I'm giving birth, hè. Nee, het gaat ook weer zo'n speciale video zijn. Ook gewoon die vetzakken rijden rond gewoon. Je zit echt precies in je gezien niet. Allee, kom. We gaan echt dat ziektes hebben. Wij gaan... Oh nee, die rol is erin gevallen. Oh. Geef dat naar hier. Ja, maar nee. Alsjeblieft, komt er een van de spook achter me. My god, spoken zien er toch sowieso niet, of je nou een lamp hebt of niet, hè? Ik kon eerst. Nee, geef dat hier. Echt waar, ik ken het niet. Hij heeft mij hier achter in mijn vetrolvest. Oh, dat kan niet. Het is zo 5 meter. Ja. Die motherfucker is weg, maat. Tom. Tom. Ah. Maat, echt waar. Fuck off. Hier. Waar zit hij hier, jongen? Kom, ze weg. Echt waar, hij fucking kent me. Oh, hier is een lichtknop. Dat kan hij toch niet meer? Nee, dat kan niet. Oh, licht! No. Oké, okay, dus we hebben een zak vol met voedsel. Dat is voor op mijn kanaal. En dan deze video wat je nu aan het zien is voor op Tom zijn kanaal. Oké, okay, mannen, we gaan naar de Kwik of naar de McDo. En we zien onze beet, want we gaan fritten. Hopelijk, als er echt iemand ene koffie heeft besteld, zal ik dat gewoon niet in zijn gezicht. Nee, zat, dan drink ik die koffie op. Lekker, I don't lekker. Like koffie. Dat is niet van de Kwik. Oké, we zijn bijna aan de Kwik. Of is het de McDonald's? Nee, Kwik. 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 Ik hoop echt dat er iemand wel... voor ons effectief iets besteld. Ja, en dat moeten we weg tot er iemand oprijden. Dat zal maar niet zo lang duren, zeker. Dat doen we. Ja? Want het is 4:15, er mogen er wel mensen al staan, hè. Mm. Er staat altijd volk, wanneer je volk nodig hebt, gaan er geen staan, weet je? Waarschijnlijk. Oeh, er staan er mensen voor. Ja? Ja? Ja. Oh, I'm so benieuwd. Oh my god. Oh, dat is een groot buskast of familieke waarschijnlijk. Oh, fuck you, in maat. Ik ga dat vragen. Hallo, ik heb even een rare vraag. Ik wil exact hetzelfde bestellen zoals de mens die voor mij is. Maar we willen niet weten wat dat is. We gaan gewoon betalen. Ah, ja, okay. Maar je moet niet zeggen wat dat is. Maar wel de prijs alsjeblieft. 9,75 euro. Shit, dat is kei weinig. 19,75. Maar we moeten delen. Oké, dank je. Ik ben zo benieuwd. Ik hoop een Generous. Oh nee, dat zit er niet bij mijn McDonald's, dat is niet de Kwik. De Generous Jack. In fact, bij de Kwik altijd een Supreme Cheese, dus ik hoop dat dat een Supreme Cheese is. Wat voor drinken wanneer je ook gepakt hebben en zo. Ja, ik ben echt benieuwd. Gewoon cola, hè? Zoveel keuze ook weer niet. Ja, we gaan gewoon op de parking staan en dan pas doen we dat open, hè? Ja. En de Magic Box. Stel hem, ja, waarschijnlijk. Als er maar een prinses of zo in zit. Barbie. En dan moeten we nog beslissen wie dat we gaan pakken, hè, van ons twee. Ik heb helemaal niet zoveel honger, dus I'm gonna be easy, hè, as usual. Maar ik hoop echt dat hij een goede bestelling. Het leuke is ook dat wij exact weten waar hij hiervoor zijn biet gaat eten. Ik heb gewoon witte haren in mijn snar. Gesje, like all the way nu ja, op maar part, ik weet het, maar dat had ik vroeger in mijn snar. Er zijn er al 3 verschillende komen kijken. Die weten waarschijnlijk dat wij YouTubers zijn en dan denken die van, oh, who is it gonna be? Ja, oh, je stompje make-up maar. Oh nee, Jamila zit er even. Echt waar. God zou echt bij mij staan, moest dan een Supreme Cheese zijn. Echt waar. Oh shit. Maar ze hebben, ja. Ik heb nog iets gegeten, maar ik dacht dat wel nog lekker was. Dat was zo'n nieuwe burger. Ik wil dit ook gewoon vanaf nu elke keer doen als ik naar de McDo of de Kwik ga. Zo van, back moet geen maar te veuren. En je hebt gewoon zelf niet meer kiezen. Het is lekker surprise. Maar wel vriendelijk. Ah, oké, top. Thank you. Alright. Dankjewel. Het is veel. Oh my god. Hi. Dat is de cola? Ja. Ja, kijk cola, dat kan helemaal uit is. Jij benieuwd! Dat is één zak en er is nog een veel grotere zak. Wacht. Dat zijn fritten gewoon. Ik weet niet, ik kan kijken. Hey, we gaan het eerst de mensen laten zien. Maar dat zijn fritten! Zijn dat fritten mensen of niet? Oh my god. Oh ja, oké, dat zijn fritten. Oké, dat zijn fritten. Nu ben ik benieuwd, dat is like the biggie. Oké. Ogen dicht en grijpen. En hoop dat je het niet goed hebt. En dit is super supreme. Oh my god! De Supreme! Dat kan niet! Oh no! Maar bij je gezicht! Gij is een... Dat is toch waar? Er zit nog een burger onder, hè? De Supreme Cheese! Dat kan niet!
Wat is dat? Een Giant. Ik heb een Supreme cheese gegeven dat ik wou. I fucking can't. Oh, nog een hamburger. Is er nog een? Nee. Ah, je bent de hamburger, hè? Oh my god, het is een lekkere. Dat is de Supreme cheese en ik wou dat super graag en I'm so fucking happy gewoon. Echt waar. Ik ben je back, hè. For this. Maar eerlijk, hoe toevallig is dat dat ik gewoon een Supreme cheese heb? En dan pakt ze gewoon nog die andere nog. Ik heb er geen honger op, wel. Ik kan het wel. Allee, smakelijk. Ik zou het ook gewoon echt besteld hebben, hetgene wat ik nu heb gehad. Sorry, zeg dat nog eens. Ik zou het ook gewoon echt besteld hebben, hetgene wat ik nu heb gehad. Valesse, we zijn bij Tommetje aangekomen. We zijn aan dingen aan het klaarzetten hier voor de video te maken voor op mijn kanaal met de snacks. Yes, ga zeker eens kijken naar Jamila's kanaal natuurlijk, als je nog niet gezien hebt door de video. Wanneer wil jij die posten? Morgen. Dus eigenlijk, ja, vandaag zeker. Ja, ik zal die dan ook... Dus vandaag wordt die nog online staan bij haar. 5 uur. Voilà. Merci om te kijken. Geef de video zeker een duim als je een leuke video vond of een leuke vlog. Het was een leuke vlog. En abonneer op mijn kanaal door op cirkeltje te duwen op het einde van de video. Dat gaat hier heel discreet geplaatst zijn. Altijd mijn gezicht, maar goed. Ja, en dan zie ik jullie graag terug bij de volgende. Doei! Bye!